Goeiedag. Dit is je pakensisser? Ja. En hoe oud is hij? Hij krijgt 12 en hij wordt aan zijn trein in oktober. En hoe heet je pakensisser? Julian. Hoi Julian. Julian denkt voortwezen. Ja, hoe is het? Kun je even stilstaan, Julian? Ja, maar ze is even zijn. Pas je vaak op Julian? Ja, want zijn huid is jeetje, Joert. Lokweeske. Ja, en dus die ben een dag vet. Af en toe krijg ik uitzetten. En dan had de vrouw me krijgt mij om met de zusje. En dan is er Joert buis. Nou, maar we direct zitten. Nou, we hebben met eten nooit zien, nou. Ja. Het is eigenlijk niet mooi met mandje. Nou ja, we gaan nu om eten en dan met de familie in de tobbe. Nou, dan hebben we nog zo'n oude zinken tobbe van die man van vroeger. Nou, dan zit er dan mooi in. Ja, verder is het mooiste, nou. En dat schrijft alle mooi tegen bij huis. Ja, heerlijk. Dus dat is eigenlijk niet hier. Ik kom correct uit de fisk. Dus ik ben zelf zikking van zijn in de vishandel. Dus ben ik op het tiert begonnen. Ja, ik moest door het een wat jij dan, want ik zei dat goed mooi. Want de vrouw zei dan, kan je me mooi even helpen. Je hebt hem alleen werken? Ja, zeker. Ja, even mooi jouw zijde, nou. Dan bel ik bij pa. Juist toch? Telefoon. Oh, dan moet je maar gauw even opnemen. Ja, dan moet je de telefoon even opnemen. Ze zullen denken, we blozen. Ja. Ja, Aten. Ja. Ja, nou, we hebben nu wel 4 minuten werk. Nou, 4 minuten nog wel, want we zijn nu bij het rusthuis. Ja, want we hebben op een film zetten, Julian en ik. Ik weet niet, waar is van? Heer. Van Heer. Het loopt ze net. Nee, het is echt zo. We zijn van Heer. Het is echt zo. Nou, dan gaan wij weer verder. Dan moet het eten. Mooi zijn. Hoi Julian.